Waarom heb je nou gedaan? Waar is het, man? Waar was ik om? En kom eens hier, laat die man. Nee, ja, man. Wat is het nou toch, jongen? Ik ja, Wie zijn jullie? op mijn kant. Ah, op mijn kat, man. En dan niet meer niet. Ik ben down the woman. Ja, man, hoe het is kwaai, man. Wacht, Wat is wat? ik word aan lustig, man. Lijn, man, lijn. Misschien hierdie die nie, man. 'n Man wil slaap, man. Wat sê man, ek is op pad. Wanneer waapkiller op. Kan jullie niet meer, broer, man? Sorry. Wie zei je? Saan meisje talaga siya. Wat was yan, meisje? Sa lang story. Kijk, ayaw, man. Goed, wat is aan mijn tanden gebeurd, hè? Geen lang story. Maar wat zei je van mijn tanden, hè? Yo, klein boet. Je gaat nog baie moet leer. Wat? Hoe oud is hij dat? Hij wil me zo klein. Kijk, mijn broer, man. Huh? Slaat je nog vriend voor zich? Kijk, dan was mo na balikan kang gesels. Kijk, mijn tanden zien niet, ayaw, man. Maar ze niet, en ze hebben dan verhoogd, dan hebben ze zo. Aniya ka sa grabe Bible onder may kilibat. Ay, dami woord yun, hindi man. Sige, sa woord yun. Eh, klein mo na, man, ayaw. Kom aan. Taga ba si war? Kom. Wat? Sa'yo ka mo si Nova? Wat? Di man ni Chino? Wat? Di man ni Chino? Wat is het? Wat sa putas ka sa'yo? Kaya ka may maas is nakakit sumoy. Kijk jij hem. Dus je wil zeggen, die is zo maar die. En ik is. Mijn broer, we zitten gewoon man. Ik versta dus die nou maar zo man. Kom zit. Kijk je broertje van mij man. Hoeveel zijn chef waar komt zij dan? Nou is. Dat zij is mijn broer. Man. Mijn mama heeft nog nooit gevoeld ik het broer niet. En zij komt er vandaag zo. Nou ja man. Zij moet een beetje verduidelijken. Maar waar staat hij zo? Als ik nou aan die zak mee, man. Hoe was die? Siya parang maisi. Para siyan was yan. Asik mayo Ja, zij hoor! kan kry. Wens ek En ek weet jy het gedroom. En ek weet jy het geglo. En ek's jammer ek was nie altyd onder jou oë. Maar ek is waar ek is, want maat my gelei.